Goeiedag, dan zien we weer. Badrofjet op visite. En ook, omdat ik dat te lang vind, mag ik ervan Badrof op visite. Vandaag gewoon van niet al te wiet. Gewoon, nou, je hoort het nooit. Oh. De Sint-Pietersberg. De Sint-Pietersberg, god mijn ja wat een zon, kijk. De Sint-Pietersberg. Kan ik eens even vertellen. Mag ik hier eens even opzoeken wat. Als ik zo zit te bedenken, hebben we twee forten. Twee. We hebben dit fort van Sint-Pieter. En we hebben natuurlijk ook Fort Willem, de speeltuin. Dus hier is gewoon tot het uit is. En tot het vuil heeft metgemaakt. Dat is gewoon. Ja, dat kun je gewoon zien. Dat hoef ik niet uit te leggen. Prachtig. Och, weer prachtig. Wat kunt ze nu eigenlijk allemaal doen op de Sint-Pietersberg? Je kunt zij wandelen, rennen, fietsen, in boom klimmen, van de bergen afrollen. Dat kan eigenlijk allemaal. Je kunt zij zelfs vissen. Dat weten de meeste lui niet. Dan moesten ze wel een emmer water metnemen en vis. Het is toch gewoon onnormaal schoen eigenlijk, hè? Nee, normaal. Ik krijg gewoon bijna zin om te zingen gewoon. Edelwijs of zo. Ja, prachtig. Ik heb het over mij, hè. Het uitzicht dat is niet zo. Ik heb me laten vertellen dat hij ook hier wel biesjes zitten. Van die gevaarlijke, weet je wel. Daar loopt hij aan. Dus dat is een vromes. Die zijn gevaarlijk. Wat ik niet normaal vind. Hè? Wat ik niet normaal vind. Christy. Op de grond. In de natuur. In de natuur. Dat kan niet, hè? Dat kan niet. In de drabak. In de drabak. Ik wou eigenlijk, ja wat een zon. Ik wou eigenlijk laten zien wie schoon het uitzicht is van de aanzichtgroeven. Maar ja, het hek is toe, na 4 voor, dat is op zich geworden te weten. Jammer, jammer.
stel, die komt met de skippiebal, dan kunt ze hem gewoon leggen. Dat is al gedacht. En of ze nu van links of van rechts komt, maakt allemaal niks uit. Leg hij dan de skippiebal, zien hij speciaal plaatsjes voor gemaakt en dan loopt ze gewoon weer. Dan hebben we nog chalet bergrus, voor als wel ze eten of lekker drankjes doen, warme chocomel met geslachtsroom. Of de moest goed putje schieten, dat kan hij gewoon allemaal. Deze keer wordt het Badraf op visite. Sint-Pietersberg, lekker in de buurt, mijn achtertuin, zo ongeveer. Maar ik ben altijd op zoek naar nieuwe plaatsjes waar ik op visite kan gaan. En dat maakt alles zien. Als ik denk van, het is dan niet gezellig genoeg, maar is goed. Ik maak het gezellig, ik heb er zin in, ik neem de uitdaging aan. Niks is te gek. Laat het me weten als je een idee hebt. Dat kan via badraf.info@gmail.com of check me gewoon een berichtje op Facebook. Ik heb het helemaal gehoord. Dus Piet, god me, ja, wat een zonjijk. Maar die zonnebril aan. Oh. Even een educatieve mededeling. Ik ga eens even gaan vertellen over de Sint-Pietersberg. Hey! Ik weet het niet. Even een minuut. KVA geweest. Of weet ik veel. Weet ik veel. Ik weet het niet. Ik weet het gewoon niet.